Troch de tjoegen en beveiligingscamerabeelden van winkels weet de politie nou volle meer hoe werd vrouw Heiltjes krijgt Westhaat in Jesterwaarde op de dag van haar deer. Vooral hoe werd ze weer tussen 3 en 4 uur middags. De politie is goed te spreken over de respons. Ik kan je voorstellen, 24 tips. Als nooit is opsporing verzocht, 4 tips. En de lokale media en de posteractie, YouTube-filmpje op de site Data gezocht, had 21 tips opleveren. Dat ben we wies mooi. In het belang van het onderzoek wil de politie net vertellen wat het tjoegen sissen en wat de camerabeelden zien laten. Maar er is nog meer dan genoeg om het onderzoek grut terug te zetten. We hebben nog een aantal zaken uitstingen bij het Nederlands Forensisch Instituut. Een aantal sporen. We hebben echt geprobeerd om DNA-materiaal, celmateriaal uit te halen om bij de data te komen. Dus die optie is nog hier. Er werken nog hield 24 regisseurs aan de zaak. Die willen nog heel graag praten met mensen die het weten werd Marijke Heiltjes weer na 4 uur. Die is het in midden september. De politie had nog goede hoop de dieren te vinden. Wij zijn altijd optimistisch. We gaan altijd in terug. En dat zie je aan de zaak Vaatstra. En we zullen ik met deze zaak zien we krijgen terug in dat de man die deze mevrouw om het leven gebracht had, dat hij achter de tralies komt.